Sire, wij hebben gewonnen. De geallieerde coalitie tegen het kwaad heeft ons gekozen om het vonnis van Saddam uit te voeren. Joepie, lekker feestje bouwen, grill, barbecue. Sire, wij zijn wel tegen de effectieve en onomkeerbare uitvoering van de doodstraf. Oh, fijn, Guy. Als je niet wilt komen naar ons feestje, moet je maar thuis blijven, hè. Als de minister van de elektriek eist dat hij op de elektrische stoel komt. Ja, Maske, maar we zitten momenteel wel met een elektriciteitsprobleem, hè. Het is niet meer fout, Sire. Het is om mij van de cruise in Duitsland. Ja, de cruise in Duitsland. Flink. Het is waar, hoor. Bon, zwart. Laat ons dan de elektriek nemen van onze nieuwe windmolens. Dat is geen optie. De koperkabels voor de toevoer zijn... gestolen. En mijn kerncentrale is daar. How zo, kerncentrale? Holy Mother of God, Jesus Christ. Damn terrorist. Yeehaw! Ah! Maar laat ons dan de elektrische stoel aan schavot ophangen. Dan is er geen content. Sire, maar het nieuwe wereldsyndicaat der Beulen heeft daar al een bezwaarschrift tegen ingediend. Ze vinden dat denigrerend voor het vak. Het is een beetje gênant, Sire, maar dat mooi groot schavot van u met de bloemetjes kunnen we sowieso niet leveren. Door de achterstallige betalingen van de Didier is onze hofleverancier failliet en compulsief depressief. Ik zou het aan de tand willen doen, maar welke taal spreekt de Beul en wie gaat hem in? Ik weet het. We vragen aan Ignace Crombé dat hij een schoontje kiest. Of we doen een executie Robinson. Of Decapitation Island. Of nee, een grote tv-show. De grootste Beul met een sms-votingsysteem. Voor Beul 1 sms 0110 spatie Beul dozer. Voor Beul 2 sms 0110 spatie Beulsting. Voor Beul 3 sms 0110 spatie Beulimie. Ja, een gigantische show met Eddie Wally en Felice en Helmut en Christina Aguilera en Bobby. Ja. En een grote promotour. Ja. En een zwengelknie. Vuurwerk en ijslollies voor iedereen. Hallo? Gaat de sfeer komen, maar oei, Sire, het is Lorette. Is, Saddam is, we zijn hem kwijt. Wij walen zullen voor de feesten zorgen. Nee, we willen het graag dit jaar nog doen.